We zijn hier op een Zandvoorterhoek bij de Oude Brekken. En hier zitten mooi wat gaantjes liepen. En dat is misschien wel aardig om daar wat beelden van te hebben. Maar ik jij hier aardig wat herrie op Ja, achter. we moeten eraan zinnen, want het lacht daar wat. En ze vliegen naar alle kanten nu, dus we moeten net al lang praten. Hoor. We moeten die beelden even zien, weet je, want dat is wel een mooi gezicht aan, denk ik. Nou, gaan we die kant uit. Mooi. Ik heb hier mooi uit ijs. Je moet even zien wat daar zit. Wat daar zit, helemaal roen om. Het is... Er zit ik een mooi wat smunten bij zich wel. Ik zuur met een paar pilkstutten. Grote zeerbergen, nonnetjes, kuwijn. Het is een lust, het is een lust. Er zit een hele grote verschijning, maar in hoofdzaak ben het branders. Jongens, wat een mooi geluid. Als juist loopt het nou tegen, het wordt wat skier. Als het aan zei wat trots had, dan maak je zijn kleren en dan geef je in groepen van nou jij zal opkomen. Dan jij dat geroes van die werken. En dan gaan eerst niet voor, die gaan naar de plek en daar wat je vreten willen. En hoe vol zit hier? Ik denk dat hier roewaaiskaarten tussen Tolen en 18.000 gaan zitten. Maar nou langzaam worden ze wekker en groep voor groep. Ja, dat is nou als je in 8 denk ik, dus het duurt nog wel even. Ja. De meestal een kwartier achten in die buurt, dus je moet er een volhouden. Alhoewel het nou skier is, dus de opname zou wat minder goed zijn. Ja, we zien helemaal niks. We zien helemaal niks, nee. Nou ja, bij jij is in ieder geval wel. Ze hebben een enorme herrie. Ja. Waar hebben ze het dan over? Nou, dat begint nou wel heel erg op mij dingen pregen, maar ik denk dat ze zeggen van jongens, wij zouden heen. Zouden we nou zouden we naar Zou hier achter Igram, want daar groeit wat knap gijs, of zouden we bij Klaas Oevering hieronder op Eetsegeer, het die beter gijs. Of we gaan net naar die vervelende boer, want die zit altijd achter die zoon, die heeft een hond, dus daar moeten we net heen, want die gaat u steeds weer op. Een geintje, want ik weet jullie wat, maar wat ze bij jullie weet ik net. Nee? Nee, dat weet ik niet. Maar waarom komen ze hier alweer? Als je komt hier, zul je hier zien dat is tussen de Christ of krek van de Christ hier naar Wien gaat ontstaan, hierachter. En ja, dat hebben daar wat aan en gaten in. Alles vrij massaal tegen hier in Friesland. En ja, daar kwamen steeds meer. Het is net te begrijpen dat hier nou zo'n gat is, van nou, 100 kilometer bij 100 kilometer. En hier 500 meter verder al uit 18 centimeter in. Dus dat is op zich wel een apart gegeven. En ja, dat houden ze hier. Dus ze houden dat hoe daar vriest dicht, komen de jongens weer. En dan gaan ze massaal met rood ijs. Dat is op zich wel een mooi gezicht. Nou, achter jou vertrekt ik met een ploegje. Oh, je er weer op uit. Oh ja, liedgroepje. Ja, we wachten maar dat het massaal gebeuren zit. Maar het is 9 maand, dus bloed even langer. Ze doen wel rustig aan. Ja, ik hier zo'n kwartier uur 8, 20 uur 8 en dat is inmiddels denk ik. En ze zijn er nog steeds. Maar ja, even trots zetten. En dan gaat het aan gebeuren. Maar ik ga ze ophouden van vragen stellen. Giet hem die gaan, net aan mij. Oké, sorry. Ja.
Nou, we moeten je mij wat vragen stellen. Nee. Aan het warm toch wel? Hoi. Hoi. Nou, wat win je mond, Dwan? Niks. Niks. Rondlopen. Een beetje rondlopen nou. Oké. Dat is best een beetje vies. Ja, Hoe cool dat? ja, een beetje vechten en allemaal dingetjes doen. Vechten? Ja, Maar wie? waterballonnen gooien en zo. Oké. Ja, dan word je wel eens vies. Ja. Nou, wel leuk. Ja, Ja, kom, niet weglopen. En een beetje met deze trui vooral op stap? ik wel. Zo, Ja, dat is goed jongen. ik wel. Dus je vindt hem wel een beetje leuk? Ja, dat is zijn vriendin. Oké. En ik ben zijn zusje. En waarom is je nou verliefd op haar? Ja, in het zwembad een keer. Aha. En hoe ging dat dan? Nou, ja, zwemmen en daarna vragen. Vragen? Ja, Oké. een keer op school. Oké. In het fietsenhak of zo? Of, Nee, in de klas. In de klas? Ja. Maar je hoorde erbij? Nee, Oké. Dus je ziet maar z'n tweeën in de klas? met z'n drieën. Oh, maar wie nog meer dan? Met een ander jonkje. Oké. En toen? Nou, toen heeft hij dat gevraagd voor mij. Oké. Dus hij vreeg het voor jou? Ja. Nou, dat is wel makkelijk dan, of niet? Ja, En zij zo, ja dus. Bevalt het een beetje, de verkering? Ja, En waarom? weet ik niet. Hij is toch hartstikke schattig. Ja, nou, dan zeg je dat toch? Die hebt dat gezegd. Oké, nou, ze vindt hem schattig. Oké. En wat nog meer? En lief. En jij, heb jij ook een vriend? Nee. Oké. Waterballonnen. Nee. nee, niet water. Nee. Gaat er iemand gooien? Ja, waterballonnen. Nee, hij is wel weg. Nee, hij staat op het hoekje. Wat is toch daarin in handen? Wat liep het op? Dus nou best een beetje op Litsenberg gooien maar een waterballon. Ja, aardig hè? Ja, leuk. Ja. Kerst misschien eens een demonstratie, ja. Nou, vangen. Nou ja, zo. Zeg je dat? Mooi niet? Ja, leuk. Dus Saffematje hier op Aardik? Vandaag wel even, ja. Warm weer. Ja. Ja, mooi van genieten. Zeg maar.